Goedemorgen hier uit Spanje, uit Jardín de Luz, mijn retreat center. En vandaag wil ik met jullie delen wat ik noem de hartaanraking. Het is een aanraking die ontwikkeld is door Linda Tellington Jones in het werken met gestreste en getraumatiseerde dieren. En toen bleek dat de manier van aanraken eigenlijk ook menselijke zenuwstelsels heel erg kon kalmeren. En er is toen er nader onderzoek naar gedaan werd, kwam men erachter waarom dat was. En dat heeft te maken met de vaguszenuw, een grote hoofdzenuw, de langste eigenlijk die uit het hoofd komt en uit ons brein helemaal door ons lijf naar beneden gaat, naar de onderkant van de rug. Het is een zenuw die zich in 2 takken opsplitst. 1 tak gaat helemaal door de hartstreek naar het diafragma, ademhaling. En het andere deel gaat verder omlaag en gaat naar onze spijsverteringsorganen. En deze zenuw zorgt ervoor dat het zenuwstelsel kan ontspannen. Het zorgt voor het zenuwstelsel. Het is onderdeel van het zenuwstelsel dat zorgt voor ontspanning, het parasympathische zenuwstelsel. En het kan er ook voor zorgen dat het zenuwstelsel in een freeze kan gaan, in een bevriezing. Als er iets gebeurt waar we heel erg van schrikken. En deze zenuw wordt door deze aanraking gereguleerd, zoals dat heet. Wordt gekalmeerd. Komt weer terug in zijn neutrale doen. En dat komt omdat oorspronkelijk deze aanraking werd gedaan op het hart. Je kan hem overal doen op je lichaam. En deze zenuw die loopt door het hartgebied naar het diafragma. En als deze zenuw positief geprikkeld wordt, maakt het neurotransmitters aan. Die ervoor zorgen dat de longwand stofjes maakt, waardoor het weer meer zuurstof kan opnemen. Heel chemisch, biochemisch proces. En door deze aanraking wordt deze zenuw positief geprikkeld. Want het voorste gedeelte van de nervus vagus, het deel wat door de voorkant van ons lijf gaat, door het hartgebied, zorgt er ook voor dat we openen naar andere mensen, dat we sociaal kunnen encasseren. En dat is een positieve prikkel voor het zenuwstelsel wat de omgeving nodig heeft om te kalmeren. Nou, hoe werkt het? Het werkt een beetje met het beeld van een klok. Een ouderwetse klok met cijfers, waarbij de 6 richting de voeten is en de 12 richting het hoofd. 9 naar rechts en 3 naar links. En daar zitten dan alle cijfers van de klok tussen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. En in deze cirkel begin je een cirkel te maken van 6 met de klok mee naar 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. En dan maken we nog een extra kwartje, 7, 8, 9. En daarna maken we weer een kwartje naar beneden. Dat is in het grote beweging. Natuurlijk gaan we hem niet zo snel maken en ook niet zo vluchtig. Het idee bij de beweging is dat we de huid een heel klein beetje mee bewegen over het bot wat daarachter zit. En als je het op je buik doet, over de spieren die erachter zitten. En je kunt je voorstellen, de botten, de spieren, de organen, de huid, alles is ingepakt met bindweefsel. Bindweefsel wat ons lichaam beschermt, wat zorgt dat de organen bij elkaar gehouden worden, wat zorgt dat de organen over elkaar kunnen schuiven. En als ze maar ergens iets bewegen, dan kan dat als het ware door-echoen door ons hele lijf. Want dat bindweefsel is helemaal in verbinding. Aan alle kanten. Het is als een soort surfpak. Het is een hele beschermlaag. Alleen, het is niet alleen omvattend. Het loopt ook bijvoorbeeld door de spieren heen. En naast dat we de nervus vagus, die zachte aanraking geven, beïnvloeden we eigenlijk ook dit bindweefsel wat
vaak zorgt voor heel veel verkramping. En als daar ook iets meer rust in kan staan, kan de verkramping die we in ons rug kunnen hebben, een beetje wegvloeien. Bindweefsel heeft een naam, in de anatomie noemen ze de fascia. Dus het mes snijdt een beetje aan twee kanten. Voordat we gaan beginnen met dit 1,25 rondje, dat we maken met de klok mee en dan weer een kwartje terug, gaan we eventjes voelen of we lekker zitten of lekker liggen. Want dat is heel belangrijk voor deze kleine exploratie. Comfort. Dat we het ons zo geriefelijk mogelijk maken. Dat wil zeggen, liggen we zacht genoeg? Hebben we het warm genoeg? Want als we het helemaal een beetje chilly hebben, dan activeren we eigenlijk de spanningsmechanismes in de stressorganen. Dat is bijvoorbeeld de bijnieren. En die geven dan weer een signaal aan het zenuwstelsel. En het zenuwstelsel zegt, oh, ik ben niet comfortabel. Ik maak me klein en ik kruip in elkaar. En dan gaan de spieren weer allemaal in hun spanningssymfonie, zoals ik dat dan noem. Dus hoe kun je het jezelf comfortabel maken? En ik ga het zo direct een paar keer met jullie doen. Maar je hebt natuurlijk alle tijd om dit te doen. Als ik zelf 's avonds in mijn bed lig en ik merk dat ik nog heel erg veel drukte in mijn hoofd heb en dat mijn hele lichaam nog aanstaat, dan heel vaak ben ik echt gewoon wel een half uurtje lekker aan het knuffelen met mijn varkensnuf. Of als ik merk dat ik pijn heb in mijn onderrug, dan doe ik dat op mijn onderbuik. En dan voel ik gewoon iets meer verlichting ontstaan in mijn bekkengebied. En dan kan ik daar wat meer zakken. Dus voor mij werkt het. En ik dacht, weet je wat, ik deel het met jullie, want wie weet werkt het voor jullie ook. Nou, een andere preparatie voor hiervoor is, als we eenmaal comfortabel zijn, is de ademhaling. Dus even een moment nemen om in te tunen met de ademhaling. En met het ritme van de ademhaling. De plekken waar ons lijf in beweging is. En een dingetje wat ik daarbij zou willen meegeven is om eens te kijken of je kan voelen naar je ademhaling, zoals de Engelsen een verschil maken tussen to sense en to feel, vanuit een waarneming en niet zozeer vanuit een emotie. Een beetje zoals ik zo in de natuur zit en kijk naar de bomen en ik hoor de vogeltjes, dan als het ware wordt alles neutraal. Ik heb daar niet meteen een mening over. Het is gewoon, ik zie het gewoon, het is er. En ik kan daarbij zijn. En op die manier naar binnen kijken is ook een techniek om die oriëntatie die we naar buiten hebben te oefenen naar binnen, zodat we meer vanuit een kalm, neutrale plek met onszelf kunnen zijn. Dus ik zou je willen uitnodigen nu om eventjes even een moment te nemen om in te tunen met je ademhaling vanuit het simpel waarnemen, waar beweegt mijn lijf. Voel ik mijn borstkas misschien breder worden, of voel ik mijn buik een beetje boller worden, of mijn rug in beweging komen, een beetje breder worden. Voel ik mijn bekkenbodem bewegen, de sleutelbenen, mijn borstbeen. En van daaruit kan ik ook gaan voelen, als in waarnemen, wat er gebeurt met het ritme van de ademhaling. Adem ik direct uit na de inademing of is er een korte pauze waarin het hele luchtsysteem zich omdraait om weer naar buiten te stromen? En hoe meer we daarbij uit een oordeel, uit een mening daarover kunnen blijven, hoe rustiger het kan zijn van binnen.
Een ander aandachtspuntje kan zijn, stroomt de lucht naar binnen door mijn neus of door mijn mond. En hoe stroomt de lucht weer naar buiten? Hoe is het als je de lucht naar buiten laat stromen door je mond? Alsof de adembeweging is als de golfbeweging van de zee. De golven die aankomen stromen, de lucht die naar binnen stroomt. En dan laat de golf zich op om weer te vertrekken. Terug naar de zee. En dan zwelt het weer een beetje op om aan te komen stromen. En de lucht door de neus naar binnen stroomt. Een beetje datzelfde mechaniek. Aankomen stromen, omdraaien en weer wegstromen. Als je voelt dat je er klaar voor bent om je handen op je hart te leggen, blijf ze een klein beetje als ze een beetje koud voelen. Maak ze een beetje levend, dagvlieg. En kijk eens of je dan op je hart kan leggen vanuit alsof ze een warme deken zijn. Dus je hoeft niet te duwen, niet te knijpen, ze liggen daar. En dan op een inademing begin je zo direct het rondje te maken van 6 naar 7, naar 8, 9, 10, 11, 12. Helemaal naar 6 en dan nog een kwartje extra naar 9. En dan op een uitademing laat je het rondje weer terugzakken in een kwartje van 9 naar 8, naar 7, naar 6. Praat je er doorheen. En als je merkt dat de inademing korter is dan het rondje, dan gebruik je de pauze tussen de in- en uitademing. En je kunt het rondje helemaal afstemmen op jouw eigen ademhaling. Dus ik praat je daar 1 keer doorheen en dan is het natuurlijk in een tempo dat ik een beetje aangeef. Maar als jij voelt dat het langzamer of sneller mag voor jou, dan doe je dat gewoon. Oké? Dus prepareren we ons. Begin het inademen en het maken van het rondje naar 7. Met de klok mee. Naar rechts. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. En dan ademen we uit. 8, 7, 6. Nou, voel de omgeving weer eventjes. En jezelf, je gewicht in de grond. Of je nou ligt of zit. Je handen op je hart. En als je weer een ademhaling voelt komen, een inademing, dan gaan we nog een keertje. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, uitademend. 8, 7, 6. Je kunt dit rondje een aantal keer doen op dezelfde plek of je kunt je handen steeds een heel klein beetje verplaatsen wat voor jou fijn voelt. We doen hem nog 1 keer in het hartgebied. Adem in door de neus. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en draai hem om. Uitademend 8, 7, 6.
Dan kan het heel fijn zijn om het naar je onderbuik te brengen. Dan kun je mij niet zien als ik mijn hand op mijn onderbuik heb. Ik leg het dan tussen mijn heupbotten op elkaar weer. En wat fijn kan zijn dat de handen al wat ontspannender zijn. Dat ze misschien ook wat warmer voelen op je onderbuik. De buik kan soms heel koud voelen als er veel spanning is in de rug. En dan kun je het hier ook doen. Dus laten we een keertje op de onderbuik doen. Adem rustig in terwijl je van 6 naar 7 naar 8 naar 9 gaat. En volg de huid. Dus beweeg de huid een beetje in hoe de huid mee wil gaan. Dus je hoeft het niet meer te doen dan de huid wil. Oké, gaan we adem diep in. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Adem uit. 8, 7, 6. Je kunt nog eens op dezelfde plek doen. Of een klein beetje meer naar het ene heupbot of naar het andere heupbot schuiven. Nou, ook al is het bekken een van de zwaarste, grootste botten in ons lijf. De gewrichten zijn sensitief. Dus het is belangrijk om ook te volgen in je beweging. Om het lijf niet op te leggen hoeveel het moet bewegen of hoe groot. Maar om het een beetje te volgen. En om die impuls van je lichaam te blijven horen. Dus voel maar eens waar je handen nu naartoe zouden kunnen gaan. Waar je lijf zegt, dat zou ik wel tof vinden als je daar ook een keertje even langskomt. En dan begin je daar met een inademing. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwartje nog. 8, 9. En dan draai je het om. En dat kwartje terug is echt als een soort laten zakken, laten vallen van de huid. Maar je ondersteunt het. Een aantal keertjes kun je dat zo hier doen. En dan kan het fijn zijn om het net boven je navel te doen in het smalle gedeelte van je rug. En dat is nog subtieler. Daar zitten aan de achterkant de nieren en bijnieren. En de bijnieren maken veel adrenaline en cortisol aan als er excitement is, opwinding. En als die opwinding wat meer richting stress gaat, dan blijft die adrenaline afvuren. En daar reageert het zenuwstelsel op met fight, flight, freeze. Dus het is belangrijk om de bijnieren niet extra te prikkelen. Niet meer dan ze kunnen handelen. En dat doen we door in te blijven tunen met de lichaamsimpuls. En dat betekent dat als je een rondje maakt en je voelt dat je huid een beetje tegenspartelt, dat je het kleiner doet. Dus de huid gaat makkelijk mee in het rondje wat perfect voelt voor het lichaam nu. Dus laten we nog eens doen. Adem in. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en terug uitademen, laat me vallen. En wat heel fijn kan zijn met het laatste kwartje is om jezelf echt voor te stellen dat de nieren ook een stukje mogen zakken. Richting de grond. Dus als je zit is dat richting je bekken. En als je ligt is dat naar achter, naar de grond. Nou, voor iedereen is het anders hoeveel of hoe vaak je dit wilt doen. De hartknuffel. En voor mij, ik vind het heel fijn. Voor ik ga slapen en dan ben ik zo'n lekker half uurtje bezig met de voorkant van mezelf. En dan voel ik langzaam mijn rug zakken en mijn hoofd legen.
Een ander heeft misschien aan 5 of 10 minuutjes genoeg. Dus ook hier, als je merkt dat je gedachten weg willen, of als je merkt dat je een beetje prikkelbaar wordt, een lichamelijke irritatie voelt, dan stop je ermee. En wat lekker is ook, is om je ogen als het ware af en toe ook te openen en de omgeving te kunnen blijven voelen. Waarnemen met de ogen. En als ik zeg voelen, bedoel ik waarnemend voelen. Ik ben heel erg een kinestheet. Ik voel de lucht langs mezelf strijken, zo, dus ik heb het al in voelen. Maar de ogen zien ook natuurlijk. En horen. Dus om de zintuigen open te kunnen houden. Nou, ik wens je heel veel plezier hiermee. Veel verzachting. Tot ziens weer.